Ilse Olsen. Een oproep aan de eigenaar om de stamboekpapieren in te leveren bij het secretariaat. Het stamboekpapier graag inleveren bij het secretariaat. En ook bij baan 2 zien we nu de paarden als groep verschijnen. De eerste groep 86 tot en met 93 zijn de bijbehorende nummers. Ja, klopt. Waarschijnlijk is die baan. Ja. En daarna komt het pad. Nee, hier is gewoon de baan zelf. En dan daar worden dan paarden uitgenodigd. De gemeentetijd worden dan uitgenodigd. Dan gaan we nog uitpakken. Hoeveel wordt je nog? Ja, direct de pak. Ja, ik ben gewoon bij ja hoor, als je voor weet gewoon staan, krijg je dan gewoon oh ja hoor, alles is opgelost. Alles wordt Goed, de jury heeft ze ook in baan 2 gezien en daarom vinden ze met nummer 86, 10 van de Herenbrink van 1 januari. Van Goeds 516, hoe is Ster van Alwin 369, klokkeneigenaar stal Herenbrink uit Liederhouthuis.
Goedemorgen. Gelukkig regel hier dus gisteren. Maar dat geeft niks. Maar we zien dat het nu heel groot. Temperaturen goed verklaren. Ja. We zijn begonnen met ondanks 3 jaar verklaren. We beginnen het wel behoorlijk in community. Vaak wat genoeg regels verhoogd is. Zou iets meer nekwenkel hebben. De hoofdstensgroep van de gemeente ook iets hoger verhaal. De bovenlijn is plaats sterk. Dat we minder bij iets in het leven. De kruis is de ondergemeente. De staat hard en droog weerwerk. Alleen de stand van de voorweg zouden we graag wat correcter willen zien. De stad staat is natuurlijk leuk, maar hij zou meer ruimte mogen maken en af en toe hebben we wat takverlies. In draf dan is het wel voldoende opwaarts, maar dan zou je meer bedragen mogen komen als je er iets meer onder mogen hebben. Een goed gebouwd paard, dat iets beter zou moeten bewegen en correcter in het voorweg moet schoonlijk zijn, wordt vandaag opgenomen in het stadboek. Sanneke ER, geboren op 2 mei, is al 10.503, moeder is Ster van Hessel 84, bevolkt door J.H. Rietveld, Strand Capelle, eigenaar E.A. Constant van Dijk. Oh ja. Nou ja, dat is belangrijk. Dat ben ik ook bij doen. Ik heb het wel meegemaakt met die hier gaan. Als je daar niet weer op stapt, kan je er ook al mee. Oké. Ja, ik doe dat ook. Allemaal. Altijd, weet je, wat belangrijk is. Ja. Onthoud altijd. Baan 2 is 87. 87 is Sitske van de GK Hoeken van 23 januari is van Arend 515. Toen is Ster Sports van Hette 481 voor de eigenaar GK Hoeken uit Nijkerk.
je waar ongeveer Nederland ophoudt? Daar. Ja. Ik ben in verdiend, ben ik over ben. Niet altijd. Weet je, dat maakt natuurlijk niet heel veel uit. Weet je, je moet er ook voor rijden, hè? Nee, we zijn prijzen altijd uitgemaakt. Ja. Oh ja, dat is wel. Ja. Ja, ja, goed. Pak het in nou, dat is dat. Ik weet niet rijden. Dat naar die boeken van Roma. Ja, ja, dat is echt. Ja. Ja, ik ben zelf nooit geweest, maar ik heb het wel gehoord. Dat denk ik ook. Ja. Nou ja, weet je, dat is oud. Ja, een paar jaar. Weet je, paard heb ik zo. Dat maakt gewoon een ballen. Ja. Ja, nou, dat niet hoor. We hebben ook een katten gehad, maar we hebben honden, katten, paarden. Ja. We hebben één. Leeuwen. Ook ook. Ja, die is groter dan de Jetlag. Hij leeft op dit moment even kijken van rond dat is alweer een half jaar geleden. Ik denk dat Hoe is model wielrenner van Weert 411 voor eigenaar Verhaal uit Vols? ja, die zijn wel bij ons gewoon op de opleiding. Dus gewoon hij is groter dan de Jetlag. Ja, dat doe je toch niet? Nee, dat is niet cool. Het is een hele mooie nieuwe Leeuwenberg. En ik vergis me net in. Het lijkt een hele grote. Hij is goed. En hij is een schotpoot van 74 centimeter. Dat is dat. 88 in baan 2, Sietske. Dus van 28 januari van Marties 504 moet de ster van Vamer 348 voor de eigenaar HS van Linden uit Bravo.
Ja, deze kan niet zo goed met kappen. Ja? Nou ja, dat is ook wel een voordeel. Nou ja, ja, dat komt wel. Ik doe dat gewoon, ja, dat kan ik niet. Ja. Ja, hoor, dat is gewoon, maar dat is ook maar. Dat is het belangrijkste onderdeel van een leven. Eten. Ja, eten. Ja. Dat zit gaan we eten. Oh ja. Meestal wordt je wel Ja, dat klopt. Ja, dat klopt. Ik heb een huis uit de bioloog. Ja. Ja. Nou ja, anders gespeeld. Kijk. Maar je mag het wachten hoor. Goedemorgen. Start in baan 2 met de rubriek 6a. We hebben paard nummer 88 in de baan. Een paard dat hoogbenig is. In de bouw voldoende evenredig gebouwd. We hadden hem graag iets sterker gezien op een lendenpartij. Trastype heeft voldoende uitdrukking. Hij heeft een helder oog erin. Ook voldoende lengte in de hals. En het beenwerk is je wat kort gekoot. Kon voren ook iets correcter gesteld zijn. De afwerking van de sprongen mocht ook wel wat mooier zijn. De stap is hier toch wel wat kort. Hadden we graag wat meer souplesse gezien. In de draf heeft hij voldoende ruimte, maakt hij wel wat houding. Maar we missen daar ook de souplesse. Het blijft een beetje een hoog ritme. Hadden we graag wat meer balans in gezien. Dit paard wordt vandaag opgenomen in stamboek. En de volgende in baan 1 is 120. Sieke is de Weren van 20 maart is van Tiemen bij 103. Er is Ster van Beert 411. Dan volgt de R.J. Pellenboer uit Elburg en hij van de EWH van Opselen uit Amstel. En in de andere baan zien we nummer 91. Nummer 91 is Pugby MS van 17 februari van Broeks 516. Toen is Kroondubbelaar van Bartelen 472. Fox de Former, Polder en Muller Street. En de rijden van Hagelen Street in goede hand 4.
de bek zitten lopen. Ik moet altijd op gevolg staan. Ja.
sorry, ja. Ja, sorry, ja. Ja, dat kan wel. Hij komt nu nog met de punten te lopen. Wil weten.
Oké, hier baan 2. De groep 3-jarigen. We hebben hier 8 paarden gekeurd. Nummer 88 is opgenomen in het stamboek. Deze paarden zijn terug voor premiering. We beginnen met nummer 91. Het is een rassige merrie. Hij mocht iets meer lengte hebben in de hals. Ook een goede schouderpartij. Lang kruis erin. Rug is voldoende sterk. Hij mocht in totaliteit iets hoger beniger zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook voldoende rechtgesteld. De stap heeft hij wel ruimte, maar mist hij wat de tact. En een draf heeft hij ook voldoende ruimte, maar blijft te veel op de voorhand. We willen toch een meer dragend achterbeen daarin zien. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek met 3e premie. Dan hebben we nummer 89. Dat is een langgelijnde merrie. Mooi evenredig gebouwd. Ietsjes hoog in het kruis. Er staat ook voldoende trastype. Veel front erop. Het hoofd is ietsjes lang. Beenwerk is voldoende hardheid. Is wel wat recht in het achterbeen. De stap blijft hij toch wel voor het goede ritme. De gelijkheid van de passen heeft hij ook nog wat moeite mee. En een draf heeft hij veel ruimte. Goed zweefmoment erin. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met 3e premie. Voor een hoge waardering moeten we toch iets meer kwaliteit in de stap zien. Nummer 86. Dat is ook een langgelijnde merrie. Mooi evenredig gebouwd. Mocht het trastype iets rijker zijn in het front. Wel een sprekend hoofdje daarin. Beenwerk heeft goede kwaliteit. Ook weer voldoende rechtgesteld. Dus een fractie gehoekt in de achterbeen. De stap is ruim, maar hadden we daar toch graag iets meer kracht in gezien. Ook in de draf heeft hij voldoende ruimte, maar blijft een beetje op de voorhand draven. We willen toch een meer sterker ondertrainend achterbeen zien. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met 3e premie. Dan hebben we nummer 92. Dat is een jeugdige merrie die evenredig gebouwd is, ook goed in de beleiding. Mocht iets edler zijn in het hoofd. Voorbeenlengte hadden we graag ook iets langer gezien. Het paard heeft goede kwaliteit van beenwerk, ietsje smalle hoefjes, voldoende correct gesteld in het voorbeen. De stap is actief en met voldoende tact erin. Ook in de draf maakt hij goede ruimte, heeft hij voldoende balans erin. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ster met 2e premie. Dan hebben we nummer 93, ook eens een jeugdige merrie met goede rasuitstraling, mooi helder hoofdje erop, ook goede halsvorm. We hadden graag nog iets meer neklengte gezien. Het paard is evenredig gebouwd, ook voldoende sterk in de verbindingen. We hadden graag iets meer lengte in het voorbeen gezien. Beenwerk heeft heel veel hardheid, maar hij kon wel correcter in de voorbenen gezien. Hij is een beetje nauw, ook iets Frans gesteld. Paard stapt actief, met een goede ruimte erin. In de draf maakt hij zich heel mooi. Goed ondertredend achterbeen, veel balans erin, makkelijk schakelend vermogen. Dit paard wordt vandaag opgenomen. Stamboek ster met 2e premie. Voor een hoge waardering willen we hem toch iets correcter in de voorbenen zien. Dan hebben we paard nummer 87. Ook een rassige merrie, mooie reale voorhand erop. Mooi helder hoofdje, ook lang gelijnd, voldoende sterk in de bovenlijn. Beenwerk heeft voldoende hardheid, ook voldoende correct gesteld. Een actieve stap, mooi veel souplesse in de stap. Een draf maakt hij ook goede ruimte en voldoende krachtig achterbeen. Dit paard wordt ook opgenomen in stamboek ster met 2e premie. Op kop geplaatst nummer 90. Dat is een langgelijnde merrie. Ook goed een trastype. Hij is wel iets neerwaarts gebouwd. Goed beenwerk erin. Stap is hij actief. En voldoende ruim. In de draf heeft hij ook makkelijk schakelend en goed achterbeengebruik. Dit paard wordt ook opgenomen. Stamboek ster met 2e premie. Van hoge waardering wil hem toch net iets correcter in de bovenlijn zien. Eigenaar gefeliciteerd.
126 in baan 1, weer van de stenen groepgroepen. Op 22 april, vader is Alwin 469, moeder is van Theo's 389. Van het eigenaar FG Weerding Edel uit Hoogvloed.
Valt via de uitslag van nummer 126, het paard met een voldoende inloopt, zal iets meer neklengte mogen hebben, ook de hals zal iets meer lengte mogen hebben. Schouders voldoende lang, ietsje staan. In de rug is het paard voldoende sterk, heeft een lang kruis op goed van ligging. Paard is lichtzaam op benen, heeft een stap. Wist hij af en toe tak, zou je nog weer een tak mogen hebben, dan heeft hij iets meer ruimte. In draf, dan lijkt hij wat op de voorhand, zou hij meer vlot mogen maken en dan meer mogen gaan zitten. Achtermee zou ook iets meer onder de lichaam mogen worden geplaatst. Paard krijgt vandaag een derde premie. Dat is oproep in Stamboek. Sorry. De 27, Silke, geboren op 12 mei van Albin 469, moeder is Ster van Beert 411, van Condoleer Nauta uit Easterplein. En een eigen van haar moeder. We zijn in baan 2, rubriek 6b. Paard nummer 95 in de baan. Paard dat voldoende rastype heeft, wel voldoende sprekend hoofd had. De hals heeft goede lengte, hij is ietsjes arm. De bouw is hij voldoende lange lijn, hij is hoogbenig. Hij mist op het moment bespiering, een beetje ook de conditie, de beleiding. Beenwerk heeft een goede hardheid, hij komt correcter in de voorbenen, is ook ietsjes grof in de spronggewrichten. Op dit moment mist hij toch de regelmaat in de stap. In een draf is hij heel lichtvoetig, goed opwaarts, heeft hij een goede balans erin. Maar gezien zijn stap van vandaag blijft hij veulenboek.
is ster van Hessel 84. Kraai. Fokker, de blokhorst Eder V. En hij komt van aanbouwman bij een aanbod en Sander van Ermo. Die paraplu's even weg. Positief denk je, Jan? Weet nog iets voor. Ja.
Ja, bedankt. Draaide net verkeerd. Handstil en voor meer man. Niks doen. Handstil. Handstil.
Los bovenin. Niet hangen. Los bovenin. Niet te hard. Paard nummer 99 in de baan. Paard dat voldoende rastype heeft een lange hals. Is wel wat ietsjes horizontaal in die hals. Het hoofd is voldoende sprekend. In de bouw is hij een goede schouderpartij. Ook wel een sterke rug, een beetje strak in de rug. Kruis heeft voldoende lengte. Beenwerk is voldoende hardheid. Iets vrij gehoekt in de achterbeen. Kon ook iets correcter in de voorbenen. De stap heeft hij voldoende ruimte. We hadden hem graag toch iets actiever gezien. Ook iets meer souplesse, iets meer lossigheid in het lichaam. En dat zien we ook een beetje terug in de draf. Daar heeft hij wel voldoende ruimte, maar we missen de gedragenheid en de souplesse. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Kruis is goed van ligging, ook goed van lengte. Maar hij heeft een lang voorbeen, hij is hoogbenig. Maar wat in de stap wel eens wat moeite heeft, dat zal wat warmer mogen trappen. Maar in de draf daarentegen maakt hij heel mooi, heel vlot. Voorbeen wat goed weggezet en achterbeen wat goed geplaatst met veel sleepmoment. Paard krijgt van Vegas een goede rastuitstraling, goede bouw, keihard beenwerk. En de eerste premie vandaag. Sterren met de eerste premie, gefeliciteerd.
lang laten. Zo ja. Goed hoor. Goedemorgen. We zien nog in baan 2200, zie ik achter Mora, de 20 maart van Sitje 53, dus Ster van Tjel 4, gevolgd achter Mora, Friesens en Jongstrop, en eigendom van Nijlen, Geer van de Beuren en Askerhorn. Doen we eerst hier stappen of eerst daar? Goed, volgende in baan 1 worden de nummers 131 tot en met 137. 131 tot en met
We hebben hier 7 paarden gekeurd. Nummer 99 is opgenomen in het stamboek en nummer 95 blijft in het veulenboek. Deze paarden zijn terug voor premiering. We beginnen met nummer 100. Dat is een heel rassige merrie. Royale voorhand, een mooie verticale hals, een fractie zwaar. De bouw voldoende lang gelijnd, iets zwaarder type. Beenwerk heeft voldoende hardheid, hij is wel ietsjes gehoekt in de achterbeen, kon ook wel wat karakter in de voorbenen. De stap heeft een goede ruimte en een goede tact, maar hadden we er graag iets meer activiteit gezien. Dat zien we ook een beetje terug in de draf, hij maakt hier wel goede ruimte, maar hadden we toch graag iets meer kracht en iets meer balans vanuit de achterbeen gezien. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan hebben we paard nummer 97, paard met veel statuur, een hele lange hals erop, ook een goede kap, het hoofd is ook iets lang en de bouw is hier voldoende lang gelijnd, goede schouderpartij, ook een lang kruis erin, de rug is voldoende sterk, beenwerk heeft een goede hardheid, had hem graag iets mooier afgewerkt in de spronggewrichten gezien, de voorbenen kon hij ook iets correcter. De stap blijft hij een beetje druk, vindt niet altijd het goede ritme, heeft wel voldoende ruimte erin. Ook in de draf maakt hij goede ruime passen, maar moet daar iets meer balans tonen, iets meer over de rug. Hij drukt de rug een beetje weg in de draf. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan gaan we verder met nummer 98. Dat is een heel correct gebouwde merrie. Goede sterke bovenlijn erin, goede romprichting. Trastype is voldoende sprekend in het hoofd. Ook de hals heeft voldoende richting. Mocht daarbij iets meer lengte hebben in de hals. Beenwerk is voldoende hard, ietsjes grof in de gewrichten. Verder wel voldoende correct. Paard stapt actief met een goede lichaamsgebruik. Ook in de draf maakt hij een voldoende houding. En toont hij voldoende souplesse en schakelend vermogen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ster met een 2e premie. Een paard nummer 94, ook een paard dat goed in het rastype staat, royale voorhand heeft, mooi opwaarts gebouwd is, ook evenredig gebouwd. Een goede bovenlijn erin, beenwerk heeft goede hardheid, veel hardheid. Hij is een fractie gehoekt in de achterbeen, verder wel correct. De stap, dan blijft hij toch een beetje druk. Heeft hij niet altijd de goede tact, moet hij zich meer tot ontspanning komen. En een draf waardeert hij zich wel op, gaat hij mooi opwaarts, heeft hij goed gebruik van het achterbeen en voldoende schakelend vermogen. Dit paard wordt ook opgenomen in het stamboek, ster met een 2e premie. Dan hebben we paard nummer 96, ook een heel correct gebouwde merrie, lang gelijnd, mooi opwaarts gebouwd, ook goed in het rastype, goed gevormde hals met een sprekend hoofdje erop, correct beenwerk met veel hardheid erin. De stap is ruim met een goede tact, mocht erbij nog iets actiever zijn. En in de draf gaat hij mooi opwaarts met voldoende balans en schakelend vermogen. Dit paard wordt vandaag opgenomen, ster verklaard met een 1e premie. Eigenaar gefeliciteerd.
schrijft de Wadenooi.
uitslag van nummer 133. Paard iets langer hoofd heeft dan sprekend hoofd. De nek zou iets meer lengte mogen hebben. De hals is voldoende lang, maar heeft een onderhals. Schouder is de schuiling. De bovenlijn zou wat sterker mogen zijn, vanaf de linkerpartij zou het sterker mogen aangesloten zijn. Het kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Maar het is een lang voorbeen, maar ook een lange schenkel achter. Het paard in stap zou je meer activiteit mogen vertonen, is hij wat normaal. In draf, dan wanneer het paard zich opmaakt de front. Dus dan heeft hij een goed geruimd voorbeen en het achterbeen wat voldoende op een lichaam geplaatst. Vanwege de rasbouw en weerwerk wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek. Nu in ring 1, Silke J. En jullie verloren van Wieler 461. Dit is een kroonwiel aanmerking van Arjen 417. Gevolgd door K van der Belt uit Wisselte en eigendom van GK Hoebe uit Nijken. Twee in baan 2 sterren van de Lits. 7 april verloren. Op Teun 505. Uur is een sterrenmerrie van Torben 466. Gevolgd door Albert Eekema, Houten Haven en eigendom van Bakker uit Tienhof.
paard wat makkelijk stapt, ruim door de lijn stapt, en draf is hij vloerloopwaarts, ook een goed achterwege gedraaid. Paard wordt vandaag opgenomen in de stamboekster met een tweede premie. Dat is natuurlijk een heel goed achterwege gedraaid. Paard komt vandaag ook in het stamboekster met een tweede premie. Gefeliciteerd.
Meubelen. Volgende techniek van Tel. Kots- en vleesautobedrijven Ottingen van Doorn, Jonka FPS, de Klop, Dierenartsen, Paardensportcentrum, Maren, Hoesmederij Daan Hoes, Wil van Wagensveld, Hoesmederij Erik Daniels, Walco Houtplaats VOF, Stoeterij Hoogmenier Wester, Havens, Sjoerderij Revenshop, Haardrukkerij, Slachterij Vleesverwerking Visser, Halsefai, Autobedrijf Bloemendaal, JE Machinerie, Vleesport Exclusive Ruimtesport, Soeteling, Paardenkraampje en Willy Region Bos, Soeteniers. Ja, blijf. ...141 nu bij de 4 tot en met 6-jarige sterrenwijs Noortje bij de rijksprong van 31.
In ring 1 Janneke van de Haneroos. Okay. Is van 10-5-2019, jurre 495 de vader. De moeder is kroondubbelaar van Chelbert 64, volgende JMJ 4, Bos uit Nieuwebrug. En een eigendom van BM van Eck en DPR van Eck, middag uit Vianen. Verticaal geplaatst, mochten graag iets meer neklengte zien. En de bouw is hier wel evenredig gebouwd. We missen op het moment de bespiering een beetje in de bovenlijn. Beenwerk heeft wel goede hardheid, royale hoeven. Hij komt wel correcter in de voorbeenstand. De stap is toch wel, mist hij dan een beetje de ruimte en de souplesse in. Een draf maakt hij wel voldoende ruimte en maakt hij wel wat houding. Kon daarbij iets meer kracht ontwikkelen in het achterbeen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Oké, rubriek 6C. We beginnen met nummer 104. Paard met veel statuur, goede rasuitstraling, veel front erop, ook een bouw voldoende lang gelijnd en ook opwaarts gebouwd. Beenwerk heeft ook voldoende kwaliteit, ook voldoende rechtgesteld. De stap, ja, daar mist hij nu op dit moment. Het voorbeen is te snel weg. Hij draaft wel makkelijk opwaarts met voldoende souplesse in het lichaam en ook voldoende schakelend vermogen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met derde premie. Dan hebben we nummer 107. Ook een paard dat goed gebouwd is, sterke bovenlijnen heeft, evenredig gebouwd. Ook een voldoende rastype. De hals is voldoende lengte, het hoofdje is ook ietsjes lang. Beenwerk is voldoende correct, maar hadden we graag iets meer kwaliteit in gezien. De stap is voldoende ruim en taktmatig, maar hadden we graag iets meer kracht gezien. Dat zien we ook terug in de draf. Hij maakt wel voldoende ruimte, maar er mist het krachtige ondertredende achterbeen. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met derde premie. Dan hebben we paard nummer 102. Paard dat hoogbenig is, voldoende lang gelijnd, de rug is voldoende sterk. Trastype is ook voldoende, hadden we graag iets meer oprichting gezien in de hals, ook iets meer lengte. Het hoofd is voldoende sprekend. Beenwerk heeft voldoende hardheid, dus een fractie gehoekt in het achterbeen. Paard dat vlijtig stapt met een goede souplesse en voldoende ruimte erin. In een draf is hij soms wel wat zoekend, heeft hij wel voldoende kracht in het achterbeen, maar moet hij toch iets meer een balans tonen en iets balansvaster zijn. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met derde premie. Paard nummer 106 is een langgelijnde merrie, ook mooi belijnd, goede bovenlijn erin. Is ietsjes neerwaarts, ook goed een trastype met een goed gevormde hals, sprekend hoofd. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ietsjes stijl gekoot in de achterbeen. Paard vandaag in de stap moet hij toch meer ruimte maken, meer doortreden en iets meer spronggebruik hebben. En draf maakt hij voldoende ruimte, maar missen ook het reizende in de voorhand en het meer krachtige ondertredende achterbeen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met derde premie. Dan hebben we paard nummer 105. Een paard met een voldoende jeugdige opdruk, ook evenredig gebouwd. Hij is fractie strak in de bovenlijn. Een rastype mocht hij iets rijker zijn in de voorhand, heeft wel voldoende lengte in de hals. Paard dat beenwerk voldoende hardheid heeft, wel wat gehoekt in het achterbeen. Hij heeft een goede stap, een goede takt erin, voldoende ruimte en souplesse erin. Ook in een draf maakt hij goede ruimte, heeft hij voldoende balans erin. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek ster met een tweede premie. Dan hebben we paard nummer 103. Paard dat goed in het rastype staat, een front heeft, iets zware hals. Het hoofd is voldoende sprekend. In de bouw is hij lang gelijnd. Hij mocht een fractie sterker zijn in de middenhand. Beenwerk heeft veel hardheid, ook rechtgesteld. De stap is vlijtig met een goede ruimte en takt erin. Ook in een draf heeft hij goed gebruik van het achterbeen. Mocht het voorbeen iets meer verder uitleggen, maar hij heeft er voldoende balans in. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek ster met een tweede premie. Op kop geplaatst nummer 101. Dat is een heel rassige merrie, een mooie voorhand, mooie kap erop. Ook in de bouw goed belijnd, voldoende lang gelijnd. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, de hoeven konden iets royaler zijn. Hij is ook een fractie gehoekt. De stap, ja, dat blijft hij toch een beetje druk. Moest hij zich meer ontspannen en iets meer over de rug en daardoor ook meer ruimte maken. En draf maakt hij voldoende ruimte, maar moesten we dan ook net iets meer schakelend vermogen gezien, maar wel voldoende krachtig. Dit paard wordt vandaag opgenomen in stamboek ster met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd.
Donna, geboren op 16 mei van Bartelen 472. Moeder is sterk prestatie van Volker 353 van de eigenaar hier staan uit 1. Oh, daar gaan we weer. Ja. Nee, dat is mooi met de jongens, die weten precies van elkaar wat ze wanneer.
Groot tussen zien in Nigeria, Rosalia. Friesbeek voor 13 april van 10 bij 101. Boris Ster van Garden 479. Gevolgd door KDB van Wijk uit Aarde van de Ding. En geduld wel Wisma Landbouw.
Rubriek 6D, nummer 111 in de baan. Paard dat goed in het rastype staat, een mooi edel hoofdje erop heeft, ook veel behang. De hals heeft voldoende lengte, het wel wat onderhals. En de bouw is hij voldoende evenredig gebouwd, goede bovenlijn. Hij mocht in totaliteit wat meer rek hebben in het lichaam. Beenwerk heeft voldoende hardheid. We missen wel de correctheid in de voorbenen. De stap heeft voldoende ruimte, maar er mist ook bij het ondertrinde achterbeen. We willen ook meer spronggebruik erin zien. De draf is ook wel een hoog ritme. Hadden we graag wat meer kracht en meer balans in gezien. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Gefeliciteerd. Ja, en dan gaan we nog genieten van de ereronde. Kunnen nog een keer onze handen warm lopen. Ja, dan gaan we nog een keer verder met de vragen op het slot. En de studie in baan 1 is dus nu voor het morgen ongeveer klaar. In baan 2 zijn ze bij 113, Riemke van de Kooimolen van 27, Aprilis van Ouwerdijk 14, Joris Ster van Herten 481, Kort-eigenaar ID Zwaga Bruggen uit Noorderdijk. Druk erop. Hand erbij dat je jou niet wegdrukt. En dan stil. Gewoon stil.
dan, hè? Kopje erop. Kopje erop. Allemaal nog.
Zo, dames en heren, ook in baan 2 krijgen jullie de laatste uitslag van het morgen gedeelte. En jullie voorzitter Jan Heijns zal dat aan ons meedelen. Oké, de laatste groep. We hebben hier 7 paardenkeur. Nummer 111 is opgenomen in het stamboek. Deze zijn terug voor premie. We beginnen met de 113. Paard dat goed in het rastype staat, lange hals heeft, ook sprekend hoofdje heeft. En de bouw lang gelijnd is met een sterke bovenlijn. Beenwerk is een goede hardheid, ook rechtgesteld. Fractie gehoekt in de achterbeen. De stap, dan blijft hij een beetje afgepast. Die wel voldoende kracht, maar daar graag wat meer souplesse gezien. Die ook een beetje terug in de draf, heeft hij wat een hoog ritme. Mist hij toch de gedragenheid. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan hebben we paard nummer 110. Dat is een langgelijnde merrie, ook mooi evenredig gebouwd, die goed in het rastype staat. Sprekend hoofd, voldoende lange hals, ietsjes onderhals, en veel jeugd heeft. Het beenwerk heeft goede kwaliteit, ook veel voldoende rechtgesteld. De stap heeft hij goede tact en ruimte erin. En draf maakt hij wel voldoende ruimte, mochten we graag iets meer dragend achterbeen gezien. Maar gezien zijn goede exterieur wordt dit paard vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een 2e premie. Dan hebben we paard nummer 112. Dat is een rassige merrie die lang gelijnd is. De rug is voldoende sterk. Hij is een fractie neerwaarts. Beenwerk heeft goede kwaliteit. Ze is ietsje stijl gekoot. De stap, als hij zich goed ontspant, krijgt hij voldoende ruimte in. Heeft hij ook voldoende kracht. En een draf waardeert het paard zich op. Is hij lichtvoetig, heeft hij sterk achterbeen met voldoende wegzettend voorbeen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een 2e premie. Paard nummer 109. Ook een luxe merrie. Die veel rasuitstraling heeft. Ook een edel hoofdje. De bouw sterk in verbindingen is. Mooie beleiding. Ook evenredig gebouwd. Lang gelijnd met een goede romprichting. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Is ook rechtgesteld. De stap heeft hij goede tact en ruimte. Mocht daarbij iets meer souplesse tonen. En draf maakt hij goede houding. Heeft hij veel ruimte. Een beetje meer lossigheid in het lichaam. Zou hem niet misstaan. Maar wel voldoende balans erin. Dit paard wordt ook opgenomen in het stamboek Ster met een 2e premie. Paard nummer 115. Een merrie met veel ras, veel statuur, mooi sprekend hoofdje, goed gevormde hals. Ook in de bouw evenredig gebouwd en lang gelijnd met een goede bovenlijn. Beenwerk heeft goede kwaliteit, ook voldoende rechtgesteld. De stap blijft hier een beetje afgepast. Hadden we toch graag iets meer souplesse gezien. En de draf maakt hij veel houding, heeft hij veel ruimte erin, ook veel krachtig achterbeen met een goed schakelend vermogen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een 2e premie. Voor een hoge waardering moeten we toch in de stap iets overtuigender zijn. Nummer 114 is een langgelijnde merrie die goed in het rastype staat, royale voorhand heeft, veel halslengte, ook correct gesteld beenwerk met veel hardheid in. Paard stapt met veel lossigheid en goede activiteit. Draf maakt hij ook goede ruimte, mocht hij er nog iets meer inklimmen, maar wel voldoende lossigheid in het lichaam. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een 1e premie. Eigenaar gefeliciteerd. Een beetje de naam, denk ik. Queen opvissen. Ik weet niet of de jury daar rekening mee houdt met dat soort namen, maar het is in ieder geval vandaag wel gelukt om een 1e premie te behalen in deze laatste rubriek. En dat betekent dus ook deelname aan de kampioenschap.
Goed, dames en heren.
En dat was het andere nummer, 94 was ook niet meer. Ja, 96. 96, 114, 121 en 130 voor de 3-jarigen. En dan de ouderen 141, 144 en 145. Ja, we zijn nog even in afwachting van één oud-kampioen, naar mijn idee. En voordat we aan die discipline gaan beginnen, geef ik even het woord aan onze voorzitter. Goedemiddag allemaal. Hartstikke blij dat het een grote groep is. Maar even wat anders tussendoor. We hebben een aantal oud-kampioenen bereid gevonden om te komen showen. Nou, daar zijn we hartstikke blij mee. En ik hoop dat we daar gezien het jubileum van kunnen genieten. En ik wens jullie allen een mooie en fijne kampioenkeuring. Oké. Ja, dames en heren, een jubileum, dat geeft altijd de mogelijkheid om terug te kijken. Dat moet je niet te vaak doen en ook niet te lang, in mijn idee, want we kennen allemaal het gezegde uit de paardensport, alles voorwaarts oplossen. Maar zo nu en dan, als er sprake is van een bijzondere datum of een bijzonder jubileum in dit geval, dan is het ook fijn om even terug te kijken. Dan kun je terugkijken met een heel verhaal en van alles vertellen vanuit het verleden enzovoort, maar je kunt het nabije verleden ook een klein beetje laten zien. En ik denk dat dat een heel goed idee is om dat vanmiddag te doen, dat de organisatie van de Volkdag heeft gedacht van ja, hoe gaan we nu even aandacht schenken aan ons jubileum. Nogmaals, we kunnen een heel verhaal houden hoe het allemaal was.
Maar we kunnen veel beter aan iedereen laten zien wat we in het nabije verleden hebben gedaan. En ja, misschien kunnen we dan herinneringen wat naar boven halen, hoe het allemaal was in dat betreffende jaar. Dus aanschouwelijk onderwijs noemen we dat. Dat betekent dus dat je ziet en het jezelf kunt herinneren. En nogmaals, dat is wat ons betreft een heel mooi uitgangspunt om dat jubileum even met een extra lijn te onderstrepen. Goed, ik zie 4 kampioenen, oud-kampioenen staan van jaren geleden eigenlijk. En het lijkt mij goed om ze op volgorde alle 4 binnen te laten komen in stap. En ze gaan even een ronde stappen en dan komen ze vervolgens al dragend een ronde terug en dan zien we ze nog een keer binnenkomen en dan mogen ze gaan opstellen en mogen we ze een hartelijk applaus geven, dat mag ook altijd trouwens. Goed, in de volgorde van 2018, 2019, 2023, 2021 en 2022, dus voorop loopt Tjitske BT, die loopt voorop en dan krijgen we Werber, Brabantshof, dan Hokke van de Peesterhoeven en dan Joy van de Mijnkaart. Dat is de volgorde van de oud-kampioen. Ja, en als ik het over oud heb, dames en heren, dan begint dat dus bij 2018. 2018 was het jaar dat Tjitske BT van WW van Duivenvoort uit Ommeren de allerbeste was, de algemeen kampioen was van de Vlokdag. De dochter, kroondochter van Norbert, met een sterpreferente prestatiemedie van Tjerk, die werd dat jaar de allerbeste. In 2019 hebben we Werber van Brabantshof, Relmelding Dubbelaar van Johannes 484, moeder zijn stermelding van Norbert 444 en hij wil van Thomassen in Lunteren. Die heeft 2 data achter de naam, namelijk 2019 en 2023. Dan 2021, dat is Hopke van de Peesterhoeken, kroondubbelaar van Marcus. De ster van Norbert, 444, eigendom van de familie Huiting uit Heteren. En de laatste kampioen van 2022 is Joy van de Wijnkaart onder dubbel A kroonmerrie van Tieren, 501 moeder is sterpreferent triple A van 448 en eigendom van Willem Loghorst uit Ederveen. Dat zijn ze dus, dames en heren, om het nabije verleden iets te laten herleven. Aanschouwelijk maken wat er gebeurde in de jaren die voor ons liggen. Niet te ver weg, want dan is het vervolgens moeilijk om herinneringen op te halen. Maar 6 jaar geleden, dat kunnen we nog wel bevatten met elkaar. En zo zijn ze dus hier met allemaal titels achter hun naam, dames en heren. Kroon, Model, Kroon en Kroon. De allerbesten van het stadboek lopen hier ook als allerbesten van de Volkdag Midden-Nederlands. Goed, we hebben ze even aan u voorgesteld. U hebt er weer met uw buurman of buurvrouw over kunnen praten en we laten ze ook nog even in draf, in beweging zien. Aan de ene kant hier erin en aan de andere kant, de organisatie heeft even een extra uitgang gemaakt, er weer uit en dan komen we als groep straks aan het eind nog even terug en dan stellen we op en dan laat het van de tribunes een daverend applaus. Goed, dat gezegd hebbend, lijkt het me verstandig, meneer ringmeester, dat we met nummer 1 beginnen. En in dit geval, dat is Tjitske BT van Duivenvoorde uit Ommeren. Iedere keer een eerste premie, 14, 16, 18, voorlopig kroon en 18 kroonwoorden. 3 nakomelingen, 1 van Elias en 2 van Epke. Deze Tjitske BT van Duivenvoorde uit Ommeren. 10 jaren jong, dames en heren. 10 jaren jong, vergis u dat niet.
En dat is toch een respectabele leeftijd al en dan je zo laten zien. Terecht om algemeen kampioen hier op de volkaf te worden. Dat kunnen we met elkaar denk ik ook vaststellen. Heel goed dravend, goed model, ja, dat ben je ook anders. Kroon, dubbel A. Zitskip BT van 2018. We gaan naar 2019 en 2023. Werber van Brabantshof. Allereerste premies en een 23 model. Nakomelingen van Hilbrand en 2 van Teun. Deze Werber van het Brabantshof. Johannes Maal Norbert. De eerste premie, 2018, 2019, 2023 en ook in 2023 dus model en Mari. Deze Werber van Brabantshof die we straks nog een keer aan het werk zullen zien. En we gaan verder, dames en heren. Hofke van de meester Hoeven. Ik weet niet uit de kroonduel aan van Marcus 491, Boedesvader is Norbert 444. Eerste premie in Assen, eerste premie in Lunteren, verloop op Kroon in 21. De Winnie is geboren in 2018. 6 jaar jong, dus nu. En met een macht. Mooi opwaarts dravend door deze prachtige baan hier bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Wat mooi om dat met elkaar met het zonnetje erbij te mogen beleven. De laatste, dames en heren, is 2022. Joy van de Nijkaarden van Willem Noglas. Kroonduel A van Tieren, 501. Boedesvader is 444 Oswald. Allereerste premies vanaf 2019 en Harry Kroon in 2023. Nakomelingen van Kees van Korsen. Nog een keer van Kees, nog een keer van Kees en van Johannes. En dan allemaal, dames en heren, een medie van 2019. U begrijpt, met zoveel nakomelingen kunnen we werken. Het techniek hebben we daar ook een handje bij geholpen. Daar gaat ze nog een keer, dames en heren. Even een applaus. Joy van de Nijkaarden. 5 jaar jong. Kijk eens aan. Wat een mooie manier van presenteren. Wat mooi dat we zulke kampioenen hier op Vlotdag hebben kunnen aanwijzen. En dat geeft de kwaliteit van ons Friese paard weer. En dat geeft ook de kwaliteit van de Friese paarden hier in Midden-Nederland weer. Geweldig om op deze manier even met het verleden te worden geconfronteerd. Ook al is het een nabije verleden, maar het is een prachtig idee om deze oud-kampioenen nogmaals aan u te presenteren. Kroon, dames en heren, kroon. Ja, maar dit is eigenlijk kroon goud. We zijn begonnen met de eerste premie. Als je dat haalt hier bij de 3-jarigen, nou, dan kun je vervolgens naar de centrale keuring en dan kun je voorlopig kroon worden met een eerste premie. En dan kun je, als je een goede test aflegt, volledig kroon worden. En dan, ja, beter zijn we eigenlijk niet. We hebben nog een ander predicaat, dat is het modelpredicaat, dames en heren. Een modelpredicaat dat eigenlijk een beetje nog boven de kroon staat, maar eigenlijk geeft dat niets anders meer dan een beetje duurzaamheid. Maar als het gaat om kwaliteit van de mens is kroon eigenlijk wel het hoogste predicaat. Nou, dan staan ze zo voor u opgesteld, dames en heren, en dan verdienen ze van u. En we dragen een applaus, die kampioenen die het verleden even weer
zichtbaar hebben gemaakt. Daar staan ze, Titske WT, Werner van Brabantson, Hokker van de Westerhoeken en Jay van de Wijkade. Geweldig, wat een briese avond. Wat een kwaliteit. Ja, de eigenaren mogen erbij. Natuurlijk mogen de eigenaren erbij, zeker. Wat zeg ik, die moeten erbij. Ja, stel je voor, dit moment maak je niet meer mee. Dat moet vastgelegd worden voor de eenheid. En op die manier geconfronteerd worden met kwaliteit van klokverenigingen en Christenmaat binnen Nederland. Wat een geweldige club aan paarden, dames en heren. Paarden die ook nog op een hele positieve manier blijvend aan de fokkerij hun bijdrage kunnen leveren. Want ze zijn er natuurlijk nog niet. Ze zijn zelf ook nog niet zo oud. De oudste is 10 jaar jong. Die kan nog een behoorlijke tijd mee. Er is een trein om ze nou ook te gebruiken, maar daar zijn we hiervoor ook vandaag om de fokkerij weer een stukje vooruit te helpen. Nou wel, is mij altijd geleerd, moet je beginnen met goed uitgangsmateriaal. En goed uitgangsmateriaal is dus een hele goede merrie uit een hele goede merrielijn. Dat garandeert geen kwaliteit, maar daar zorgt er wel voor dat de kans op kwaliteit sterk wordt verhoogd. Kijk eens aan de prachtige prijzen worden uitgereikt. Prijzen zijn in het goede woord, herinnering aan deze bijzondere dag. Nou is het fijn dat de eigenaren deze kampioenen hier willen laten zien om op die manier ook het jubileum extra glans te geven. Een geweldig mooie groep paarden. Die zien we zeker terug in Friso, dat kan niet anders. En als alle lichtbewegingen zijn gedaan en de foto's zijn gemaakt, meneer de ringmeester, dan is het aan u om te laten gebeuren wat u wilt dat er gebeurt. En het lijkt mij goed dat we dan zodanig een geweldige ereronde krijgen. Ja, dan wordt de ringmeester licht af normaal zijn hoed, maar ja, goed zo, zo doet hij dat, ja. Dan gaan ze nog een keer, dames en heren, Titske WT, Kroon de La, Werner van Brabantson, Model de La, Hokker van de Westerhoeken, Kroon de La, Jay van de Wijkade, Kroon de La, kampioenen uit het nabije verleden. Geweldig van de afsluiting van het begin van het middagprogramma. Bijzonder gefeliciteerd fokkers en eigenaren met een dergelijk product. Daar kun je iedere dag van genieten. En wat ik zei, de fokkerij onmiddellijk een klein stukje mee vooruit helpen. Goed, dat gezegd werd, dames en heren, willen we graag in de ring de jeugdkampioen, zou je kunnen zeggen. We hadden geen enterprise, we hebben wel een 2-jarige met een eerste premie en die willen we dan ook vragen om, zoals de ringmeester dat aangeeft, binnen te komen om zijn kampioenschap of haar kampioenschap ook te gaan vieren. Rubriek mede mogelijk gemaakt door Stoeterij, Hoogvier Westen, Avond, Horsenfijn, Tweespan en Vrilling. Kampioen van Nederland.
van het verleden komen we weer helemaal met beide beentjes op de grond in het heden terecht. En zien we binnenkomen de tweejarigen, dames en heren. De tweejarigen die dus gistermiddag binnen een eerste premie kreeg. Als enige een eerste premie kreeg. Eenjarigen hebben we niet mogen jureren. Dus dat houdt automatisch in dat de jury alleen maar kan kijken en niet hoeft te kiezen. Dat is ook wel eens makkelijk. Dan wordt het makkelijk gemaakt om een kampioen aan te wijzen. Maar u ziet, dames en heren, bij u langskomen nummer 66, dat is Romy A.L. Geboren op 21 april. De vader is Olmer 493. En de moeder is Rinske Stelpreferent prestatie van Beert 411. Fokker-eigenaar A. Leijendekker uit Witmarsen. Dat is het verhaal, dat zijn de antecedenten van Romy A.L. De kampioen van de jeugd, de tweejarige met een eerste premie. Kom maar nou. Jeugdkampioenschap. Daar hebben we er al even over gesproken met z'n drieën. Na rijberaad hebben we besloten dat nummer 66 de kampioen is. En is ook een reservekampioen. Gefeliciteerd. De laatste kan volgens mij niet, maar oké. Ja, je kunt niet en ook reservekampioen zijn, dat gaat niet. Als er maar één eerste premie is, dan is het kampioenpunt. Zoals gezegd, dames en heren, de prijzen worden mogelijk gemaakt door Spoederij Hoofdbeheer Esther, Avond, Horsenvijn, Keesman en Vrieling. Ja, en u ziet, dames en heren, de voorzitter is bezig met een karaktertest. Kijken of ze het leuk vinden, zo'n chef op je hoofd krijgen. Meneer nog jong, maar niet volwassen. Nou, de jeugd die er ons willen, zou ik die het leuk vinden, de chef op hun hoofd krijgen, dat weet ik niet.
is zo vooraf de prijzen uitgereikt, dames en heren. En dan gaan we zo dadelijk beginnen als het fotomoment ook daar is geweest. Oké. Ja, echt aan de ereronde beginnen, dames en heren. En gewaardeerd een applaus vanavond vanaf de zijkant. Vronie, Vronie Agel, Ondermalweert, aanleidingen, Ritslassen, Kapien Hongeer. Ja, dankjewel. Dat was de wereldkampioen, dames en heren. Wij gaan verder met het kampioenschap van de 3-jarige reis. Het kampioenschap van de 3-jarige reis aangeboden door Koes Hondenservice uit Eventeen, Havens, Horsenvallei en Twees. ...96, 114, 121, 130. 4 stuks, dames en heren, in het kampioenschap van de jongvolwassenen. De procedure is als volgt, dames en heren. Ze gaan alle 4 een ronde draven. Kunt u daar ook nog eens weer van genieten. Je hebt dus niet allemaal gezien. Maar het is wel belangrijk dat u dat ziet. Ook voor de kampioenschap natuurlijk, voor de jury. We beginnen dus met nummer 96, Schoonheid van Over den Vraag. Van 17 maanden is van Tjelle 500. Minister Benny van Johannes 484, tot op Peter Hanen geweest, de eigendom van JAG en Schuren uit Oosterzee. Dat is de eerste kandidaat voor het kampioenschap van de 3 jaar.
rusten. We gaan naar de volgende. De volgende is 114. Dat was de laatste eerste premie die vanmorgen werd beoordeeld. En ik zei, het zit een beetje na. Queen van Visser, 27 april geworden, van goed 516. De stem van Gelden, 479. En over en eigenaar Visser Lutteren. Ja, ik zie u dames en heren, het hoeft niet af te gaan. Om de kwaliteiten van de werk te kunnen beoordelen. En van 114 gaan we naar 121. De 121 is Louis V. van de Rietvij, van 16 mei, Santieren 501. Voor de ster van Heidse 425, op elkaar Veenstra uit Zilhuizen. En Grondman in Tan uit Vragen. Gefeliciteerd voor dit kampioenschap. We hebben er nog eentje. Dat is voor de 130. En nummer 130 is Rosevita van Zeeland. Van 4 juni van Johannes 484. De ster van Duitsland 24. Volgorand Munich en Hosea. Rijkdom van Zienemeinige tweede uit Giesingen, Ruzingen.
4 winnen. Opgetelde volgorde. En dan zullen we zo van de jury vernemen hoe het gaat met de kampioen en de recente kampioen als het gaat om de 3 jaar. Jury is een overleg en dat moet ook. Want het kampioenschap komt in overleg tot stand tussen de 3 juryleden. Bergsma, Alex en Schotens. En ze kijken nog een keer goed en dan zullen we dadelijk van Piet Bergsma horen hoe dit kampioenschap tot stand gaat komen. Ja, het gaat zo worden, dames en heren, dat we 2 van de 4 de ring gaan verlaten en dan weten we dat de andere 2 een kampioen en de reservekampioen worden. En dan is de eerste die mag de ring verlaten. 96, die wordt van achter de plaats. En ook nummer 214, die wordt verzocht de ring te verlaten en halen we de kampioen en de reservekampioen over 121 en 130. Maar dan gaan we nog even kijken wie dus 1 en wie dus 2 wordt. Dat horen we straks van de jury. Goed, ze gaan opstellen zoals je ziet. Ik weet niet of de volgorde van opstelling iets vertelt, maar oké, we horen het. Ja, het kampioenschap het 3-jarige, waar die 4 paarden ging maken. Dus deze paarden. Nummer 121, heel goed rastype, ook sterk gebouwd, goede bovenlijn erin, heel krachtig, stappend, ook in de draf heel veel lichtvoetigheid, mooi gebruik van het achterbeen. Nummer 130, ook een paard dat lang gelijnd is, hoogbenig, reaal in de voorhand. De stap kon dan iets ruimer zijn, in de draf heeft hij heel veel balans, heel goed gebruik van het achterbeen. Dus voor ons de kampioen vandaag is nummer 121, gefeliciteerd. En de reserve, nummer 130 ook, gefeliciteerd.
Zo, dames en heren, dan gaan we als de ringmeester straks aangeeft nog 1 keer genieten van die kampioen en recente kampioen van de 3-jarige paarden hier op de 2024 jubileumeditie. Met de kampioen en de recente kampioen. Kapitaal waarvoor, dames en heren. Het heeft natuurlijk ook te maken met de prestaties die ze in het nabije verleden al hebben geleverd. Dat heeft hen predicaten opgeleverd. De eerste uit de groep van 4 tot 6 jaar bestemmenis, die een uitnodiging heeft ontvangen door de centrale keuring. Dan heeft ook de kroonmerrie 144. En de laatste 145 die heeft al wat ze kan krijgen. Ja, niet alles natuurlijk. Goed, u kent ondertussen de procedure, dames en heren. Die blijven we tot het eind toe ook volhouden. Noortje van de Vrijstroom. Willem 508. Als sterren van Verden 479 van Beeks Kulmans. De Beekburgersbokken en Scooterij Galper. Merkel en Rode Prijs als eigenaar. Nou, 144, de kroonmerrie DCC van de Weide Vormer. Is van Omer 493, moeder is ster van Dries 421, Robber en Constant, Kralijk en eigendom van JJ en HH Jansen.
Werner van Brabantsof, 145 modelmerrie. Van de Hannes 484, de ster van Norbert 444. Klopt EGT Vernooien Keuzeren. En dan heeft nog de avond Thomassen uit Luther. Zo. Kapitaal, we zien jullie weer terugkomen in de stad. En dan gaan we kijken wie van de twee een titel mee zullen krijgen hier in Luther 2024 kampioen of reservekampioen andere mees. En die helaas als enige vroegtijdig de ring moet verlaten. Maar wat zijn het kwaliteitvolle dieren, dames en heren. Dat hebt u ook kunnen bewonderen en kunnen waarnemen, denk ik. En de middelste die mag de ring verlaten. Ja, de middelste mag de ring verlaten. Hier heeft de ring verlaten. Dan houden we dus twee over, dames en heren. 141, de 4 tot 6 jaar de stadmerrie. In dit geval dus 4 jaar. En de modelmerrie. En die is ondertussen het dubbel in een aantal jaren, namelijk 8. Goed, daar staan ze opgesteld. Het tweetal. En ik ben even weer de toelichting. Ja, het kampioenschap van de oudere merries. We hebben twee hele kapitale merries overgehouden. De nummer 144 ging de baan uit. Ook een prachtig paard. Paard met een hele goede stap. Maar ja, je moet toch een kampioen en een reservekampioen hebben. De kampioen voor ons was het meest complete paard, die misschien iets beter zou kunnen stappen, maar wel enorm draaft en heel veel houding daarin heeft. Nummer 145, de kampioen, en de reservekampioen nummer 141. Ja, dus ze weet al wat het is, dames en heren, maar we kennen de kampioen van vorig jaar en dat herhaalt u nu weer, Werner van Brabantsof. De Hannes van Norbert. Brabant Thomas in Luther, de kampioen en reservekampioen Willem de Rijsprong, de Willem Waalverder, wat scooterij Galloppen, Vettel en Vrogerijs.
Zo worden prachtige plaatjes gesloten, wordt nageslacht. Voor de herinnering. Oké. En dan gaan we nog deze herenronde. Dan krijgen we straks nog één kampioenschap, dames en heren. En dat is het algemeen kampioenschap. Wie is de beste merrie 2024 van de podcast Prisma Binnen Nederland? Daar gaan ze. De kampioen en de reserve kampioen. Poortje van de Wijsgroep. En verder van het Brabantse. Goed, die zijn we toe aan het laatste kampioenschap. Dat is het kampioenschap van de beste van de beste, om het zo maar te zeggen. Dat betekent dus dat de kampioenen het tegen elkaar gaan opnemen.
plaatsen, want dat laten we. Zeeland, Johannes van Deutsen. Is die belangrijk het tweede? Duitsland. De allerlaatste, dames en heren, Werner van Brabantson, Johannes Maaldermet, Thomassen, Lunten. Goed, we gaan weer rondstappen. De kampioen en de reservekampioen algemeen. Helemaal opgemaakt voor machineservice Rivierenland te Ericum. Avonds, autobedrijf Bloemendaal, Waardenkraampje, Tweesland en Horstelbaai. Spannend staat weer wat wordt de allerbeste 2024 en wie mag zich daarnaast op het veld. Goed, en dan gaan we er zo dadelijk helaas weer afscheid nemen van een drietal van dit vijftal. En ik maak er niet zo'n optreden van als red bij de heengebeuren, dat is allemaal niet nodig. Het gaat niet om mij, maar het gaat om andere dingen. De eerste mag de ring verlaten. De derde mag de ring verlaten. De vierde vrouw mag de ring verlaten.
dan ziet u, dames en heren, wie we overhouden. 121 en 145. Goed, en daar staan ze, dames en heren. De nummer 121, de kampioen bij de driejarigen en de kampioen bij de oudere merries, die staan samen in de ring opgesteld en uitgehouden. Wie wordt de allerbeste en wie wordt de op één na beste van jaargang 2024? Wie gaat het verlossende woord vertellen? Ja, het kampioenschap, algemeen kampioenschap. Ik denk dat we hier 2 dagen heel goede keuring hebben gehad. Gisteren was er de jeugd, veel vullers, ook veel met de eerste premie. Vandaag de ouderen. Ik denk, we hebben het kampioenschap hier juist net gezien. Er waren grote aantallen paarden hier, verschillende eerste premies. Dus dat is op zich een heel goed resultaat. Maar dan moeten we toch de keuzes maken. We hebben hier deze 2 overgehouden. Nummer 121, een 3-jarige merrie. Goed rastype, heel sterk gebouwd, goed stappend en heel makkelijk en dravend. En dan de nummer 145, een heel rijk rastype, ook lang gelijnd. En de draf klimt er mooi in. Heeft ook al een heel palmares samen bij elkaar gelopen. Dus ja, dan is de keuze aan ons. Ja, het is een afweging. De verschillen zijn heel klein. We hebben vandaag gemeend kampioen te maken. Met name voor de hele goede stap. En dat is nummer 121. Gefeliciteerd. Maar ook aan nummer 145. Proficiat. Zo'n mooie presentatie. Zo'n jeugdige opdruk nog. Proficiat. 121, de kampioen. Kijk, al voor het goede Tom moeten ze zich even omdraaien met opstellen. Nou, we zijn nog op de tweede plaats staan. Hè? Ja, maar dat weet je, oké. Dat is de ringmeester eigenlijk voor, maar oké. Onze tweede deelzoek, dames en heren, Roelie V. van de Mietwijn. De tiende laatste van die dakuitvaarder ook aanwezig was. Bijzonder gefeliciteerd met dit ook bijzondere resultaat. En de kampioenschap van Brabant, hoofdmodel en ik was geweldige paarden, dames en heren, geweldig. En dat zie je ook als ze daar staan, die vertegenwoordigen datgene waar ons deze waard voor staat, de kwaliteit. Wat gaan we nou doen? Gaan we dit gewoon opstellen? Ja. Dat is wel de point. 1 staat op 1 en 2 staat op 2. En dan staan ze andersom.
Tot een afsluiting, dames en heren, van deze prachtige dag. Hier, geweldig dat dit het einde mag zijn. En we willen u vragen, dames en heren, die staat allemaal, de meeste tenminste wel. En voor ons volkslied, dat zo dadelijk zal klinken voor deze bijzondere kampioen. Roeling V. van de Wietrij, geschiedenis geschreven, 2024. Herbert van Brabantsof. Dat zijn ze voor dit jaar, dames en heren. En daarmee, zoals ik hier zei, sluiten we dadelijk dit deel van de jubileum de volkvereniging af. We gaan genieten van dit ereronde.